Is het gezonder voor een jongere? Ja. Is het op de lange termijn goedkoper dan die ton? Ja, dan wel. In Nederland krijgen 478.000 kinderen jeugdzorg. Dat is meer dan 1 op de 10. Toch wordt er al jarenlang bezuinigd. In de serie Verloren Jongeren volgen we 4 jongeren die vanuit jeugdzorg komen en nu ze 18 zijn, zelf de regie moeten pakken. Ik moet hier weg binnen nu 2 à 3 maanden. En dan moet ik iets anders hebben. En anders is het inderdaad de dichtstbijzijnde terug. Nu gaan we langs bij de mensen die hen daarbij moeten helpen. Zij gaan tegen de stroom in en durven buiten de lijntjes te kleuren. Deze keer spreek ik met Justin Mul. Ben je wel eens cynisch geweest hier in de zorg? Nee, thuis wel, maar hier niet. Justin Mul werkt nu 22 jaar in de jeugdzorg en heeft jarenlang in gesloten instellingen gewerkt. Nu is hij samen met zijn compagnon eigenaar van een organisatie die zelf ambulante hulp biedt aan jongeren, maar dan met een compleet andere visie. Justin Mul. Hoe is het? Goed. We zitten in het kantoor. Welkom, ja. Nou, kantoor Lichtenvoorde zijn we hier. We hebben nog een kantoor in Arnhem. Maar dit is het tofste kantoor op dit moment. Maar dat heeft meer te maken met de dingen die we hier doen, omdat we de ruimte hebben. Kom, we gaan lekker trainen vandaag. Als onderdeel van de hulp wordt hier veel gesport en geeft Justin boksles. Dit is voor sommige jongeren een goede manier om in hun lijf te komen. Met als doel hun grenzen leren aangeven en hun emoties beter leren reguleren. En je weet van de vorige keer ook dat je op ademhaling moet letten. En ook bij 100, als we stoppen, direct met je ademhaling bezig zijn. En ga je weer terug. Ja, go! Wie maakt dit, deze kunst? En dat hebben jongeren gemaakt. Oh ja? Ja. Oh, dat vind ik wel tof. Ja. Het speerpunt van Rubikzorg is over een lange periode een jongere bijstaan, zodat ze onvoorwaardelijke en veilige zorg ervaren van een hulpverlener die qua interesses bij diegene past, ongeacht hoeveel uur dit kost. Dit om uit huisplaatsing te voorkomen. Daar hebben wij keihard voor moeten knokken. We zijn daar wel nu. Maar waar heb je dan tegen moeten knokken? Je zag vaak ambulante trajecten waar ze misschien 2 uur een beschikking op kregen. Daar ga je geen verandering krijgen. Wij hebben daar keihard voor moeten knokken om uit te leggen dat als wij minimaal 8 uur in de week hebben om met een jongere echt op pad te gaan en echt met ze aan de slag te gaan, dan gaan we die verandering niet maken. Dan blijft deze jongere dus altijd doen wat hij doet. Daar vinden wij als maatschappij van alles van. Dus vervolgens wordt er waarschijnlijk een keer gezegd, dit kan niet meer. Nu moet je uit huis en gaat hij naar een hele dure setting. Uiteindelijk kost dat veel meer geld. Los nog van de inhoud dat een kind natuurlijk gewoon thuis hoort te wonen en dat het voor zijn eigen ontwikkeling veel beter is. Er zijn ook dus jongeren die gaan erop leunen op de hulp en die mm-hmm. Ja. Wordt het niet op een gegeven moment gewoon heel erg makkelijk ook voor ze gemaakt als je ze op deze manier helpt? Nee. Ik zeg ja. Maar dat is in zijn algemeenheid dat ik echt vind dat we in Nederland te veel zorg hebben. Dus mm-hmm. Alles moet maar in de zorg. Terwijl, wat kunnen we zelf nog? Wat is de verantwoordelijkheid van ouders? Maar als je doet wat wij doen, dan werk je dus ook echt in fases. Wij beginnen echt met een contactfase. Dus 3 maanden. Soms duurt die dus langer, maar soms binnen een week heb jij al met iemand echt contact. En denk je, wij kunnen al met doelen aan de slag. Nou, dan ga je daarmee aan de slag. Dat is fase 2. Dan gaat de jongere echt met zichzelf aan de slag. Of het gezin. En vervolgens hebben we fase 3. Dat is borging, dat is afsluiting. En dat kan zijn, dan gaan we afsluiten. Dan gaan we dus minder in uren. Dat kan zijn dat bijvoorbeeld van 12 uur in de week teruggaan. En uiteindelijk na 1 keer in de maand, hoe is het? Een van de hulpverleners die bij Rubikzorg werkt is Rick. Hij begeleidt Andy, die te zien is in de serie Verloren Jongeren nu gedurende 2 jaar... en ziet hem ongeveer 3 uur per week. Hij steunt hem waar kan en probeert er vooral voor Andy te zijn. We gaan het beter aan die kant of zo dan, toch? Ja, zo doen. Doe schrik. Maar ja, toen ging het niet zo heel goed. Nou, je stond op dat moment denk ik ook gewoon in die overlevingsstand, omdat je al die onduidelijkheid had van waar slaap ik vanavond, hoe kom ik aan mijn eten, bij wie ben ik? Ja, dat is wel. En dat in combinatie met jouw middelengebruik, wat dan ook wel fors hoger is. Ja, een stuk hoger, ja. Ja, ik heb best wel wat kansen in principe wel gehad, dat wel. Alleen ja, puur omdat ik op straat stond en keek. Je wordt de hele tijd van de ene kant naar de andere kant gestuurd. Want ik was er een beetje klaar mee. Ik zag nergens eigenlijk een beetje een lichtpuntje of zo. Dus ik denk, ja,
Uiteindelijk ga ik maar een beetje doen waar ik zelf zin in had of zo. Ging bij vrienden slapen en zo. Overal een beetje maling aan hebben. Onze grenzen liggen ergens anders dan dat heel veel andere organisaties zouden toestaan waarschijnlijk. Als ik een voorbeeld van een jongen waar onze ambulant medewerker... deze jongen was op dat moment 13, had al binnen de geslotenheid gezeten. Dan ben je dus 13 jaar. En werd geplaatst bij opa en oma. Wij werden daar ingezet om als contact met de jongen te maken. Maar dat was nogal moeilijk, dat kon de jeugdbescherming al vertellen. Maar ook om oma te ondersteunen en ook te beschermen. Want hij viel oma aan. Onze medewerker heeft er in eerste instantie al 3 maanden over gedaan om met deze jongen in contact te komen. Hij sloot zich op, hij ging Fortnite spelen, koptelefoon op, schold hem uit. Maar, noem maar op, maar 3 maanden lang, wij zeiden, je gaat tegen onze ambulant medewerker, die ook zelf er helemaal gek van werd dat hij steeds werd afgewezen. En je bent toch 16 uur in dat huis. Maar na 3 maanden kwam de jongen beneden en zei hij, ik ga met je samenwerken, want dan ben je eerder opgedonderd. Maar dat traject loopt dus nu nog steeds. We praten over 5 jaar. Dus alleen niet meer 16 uur, maar veel minder. Nu is hij misschien nog 1, 2 keer in de week bij deze jongen. Maar dit is ook geëscaleerd, waarbij deze jongen hem aan heeft gevallen en hem met een mes heeft aangevallen in huis. Dan moet je mij een organisatie vertellen die dan zegt, wij gaan gewoon door. Deze ambulante hulpverlener had zoveel met hem opgebouwd. Die wilde doorgaan. Die zei zelf, ik laat hem niet los. Ik ga door. Dat is iets wat je heel, heel moeilijk als standaard kunt vragen voor alle hulpverleners. Ja, maar moet je dan meteen iemand laten vallen? Nee, natuurlijk niet. Maar dat is volgens mij het hele probleem met... Dit is misschien het hele probleem binnen... Laten we het even bij Nederland houden. Dat dus gebeurt. Er wordt een fout gemaakt en je bent weg. Men laat je vallen. En dat, misschien ga ik daar wel op aan. Dat we dat maar eens niet meer moeten doen. Ook Rick blijft Andy bijstaan. Ondanks dat hij soms van de radar verdwijnt. Of zoals in de serie te zien is, het criminele pad kiest. Ja, maar dat geeft denk ik ook aan in wat voor een overlevingsstand jij zit. Want als je bijvoorbeeld voor een jaar terugkeek en er gebeurde wat, dan had je altijd echt wel een soort van schuldbesef. Ik vind echt dat jij daar wel een beetje in verhard bent geraakt. Dat is niet best. Dus het zou mooi zijn als jij gewoon een beetje... of als jij gewoon die kant van jezelf gewoon weer terug zou vinden. En dat je misschien ook gewoon wat liever voor jezelf wordt. En dan gaan we echt kijken van welke medewerker van ons past bij deze jongen. Ja. Dat scheelt zo. Ja, wil dat meteen zeggen van, is dat dan de juiste, zijn die goed? Ik bedoel, jij kan leuk dat je social work hebt gedaan, maar snap jij dan ook hoe deze jongeren werken? Nee. Dus wij hebben ook mensen in opleiding. En die werken onder supervisie van. Maar er zijn wel vaak mensen die al binnen instellingen hebben gewerkt. En die denken dan vaak, we hebben alles gezien. En die kunnen wij wel. Ja, nu sta je in één keer alleen. Je hebt geen piepen. Nu kom je bij een jongere thuis die zegt, donder op uit mijn kamer, bla, bla, bla. En dan? Ja. Dus je moet het zelf doen. Iedereen gaat fladderen. Hoe goed ze ook zijn, hoeveel ervaring ze ook hebben. Ook zelfs binnen het ambulant. Als je gaat werken volgens onze visie, ga je fladderen. Maar de mensen die hier zijn, die willen hier ook echt blijven. Dus dan daardoor, ons verloop is niet zo hoog. Waarom denk je dat het verloop in de rest van de zorg zo hoog is? Ik denk dat het hele ZZP-gebeuren niet helpt. Er zijn gewoon heel veel mensen die overgestapt zijn om als ZZP'er binnen de zorg aan de slag te gaan. Die maken elkaar daarin ook een beetje gek van, ik kom bij jou op de groep werken en jij verdient 27 of 2900 netto in de maand. Ja, ik werk alle uren die ik werk, die krijg ik betaald. Dus ik heb dit en dat. Je denkt, oh, dat ga ik ook doen. En dan gaat er iemand weer weg die misschien ergens vast werkt. Dus daardoor denk ik dat het verloop ook wel groot is. Maar dat verloop heeft ook effect op alles. Want als je al jongeren op een groep wil hebben, wil je wel alle vaste medewerkers daar of hebben staan. Ja. Dat zij echt een band aan kunnen gaan met die mentor. En dat heeft ook met visie vanuit de hoge hand te maken. Durf je daarop te investeren? Dat we al die vaste medewerkers binnenhalen. Dat er niemand hier... Er komt geen ZZP hier binnen, want we doen dit alleen met vaste medewerkers. Ik hoor het veel te weinig.
Justin is door zijn werk in gesloten jeugdzorginstellingen gemotiveerd geraakt om het anders aan te pakken. Dat was de gedachte achter jongeren opsluiten, ze straffen en proberen op die manier te, ik denk niet dat... te helpen. Ik kijk, want het ging toen ook om helpen. Ja, ik denk dat als je kijkt binnen de plekken die de gesloten jeugdzorg zijn, dat zijn vaak oud jeugdgevangenissen. Het is gewoon, als je daar binnenkomt, alles valt op slot achter je. Terwijl je een doelgroep binnen zag komen die echt zorg nodig had en niet zozeer die beveiliging die je dan om ze heen opbouwt. Een omgeving waar je allemaal jongeren bij elkaar zet, waar alles op slot gaat, waar je dicht wordt vallen, mensen lopen met piepers. Het lokt iets uit bij iedereen. Wat bij die jongeren, het uit? Bij de begeleiding. Het spelletje wat iedereen kent van groepsleiding tegen jongeren, dat roept ook op dat je bijna als een cipier soms moet gedragen. Dat fysiek ingrijpen heel normaal is. En we hebben er allemaal aan meegedaan. Ik heb er ook aan meegedaan. Als ik er nu op terugkijk, denk ik heel vaak, dat had echt anders gekund. Harreveld heb jij gezeten ook. Bijvoorbeeld, ja. Ja. Andy heeft een traumatische jeugd gehad. Maar agressie heeft hij vooral meegemaakt in de gesloten jeugdzorg. Hoe was het in de jeugdinstelling? Ja. Gezellig is anders, maar ze hebben me niet goed behandeld, weet je. Niet. Je hebt zetten, zat ik. Je hebt gesloten afdeling, kun je de deur niet uit. Dan kom je naar bussloten. Ik heb alles aan gedaan om daar mijn niveau 1 diploma te halen. Ik had niveau 4 kunnen krijgen. Ik had echt goede shit kunnen krijgen. Maar beveiligers daar, die pleuren hier naar de grond. Als eenmaal de pieper wordt gedrukt, dan ben je gewoon lul, hoor. Dan ben je echt zo hard lul. Dan trappen ze je met allemaal, ja. Die beveiligers onder elkaar, dat was nog het ergste. Ze gooiden wat naar de grond. Ik pak maar op, bitch. Snap je? Die beveiligers stonden elkaar ook uit te dagen, weet je. Dat was echt zieke shit. De cultuur die binnen dat soort instellingen ontstaat, die moet zachter zijn. Ook al zijn de jongens zo hard, er zit altijd iets onder wat wel zacht is. Dan heb je dus, als je het financiële plaatje bekijkt, heb je als maatschappij hier minimaal een ton voor betaald. Misschien wel 2 ton. Ligt aan hoe lang een jongere daar dus is geweest. Per jaar vaak? Ja. En dan zeg je de groeten. Succes. Hier heb je Albert Heijn tas. Want zo gingen ze soms weg, hè. Dan kwam geen vader of moeder ze ophalen, maar wij lieten ze ook gaan. Zoals dat je uit de gevangenis komt. Precies. Nou, maar wat ik hoor wat jij zegt, is zelfs al zou je de juiste hulp binnen aanbieden. Mm-hmm. Het feit alleen al dat je iemand opsluit, alleen al dat gevoel, die dynamiek, ja, zorgt ervoor dat er een soort van in de basis al iets ontstaat. Tuurlijk. Wat niet helpend is. Nee. Je kan mensen wel, ik snap dat je soms, en ook vanuit veiligheid op allerlei gebieden, dat je iemand uit zijn situatie haalt. Soms is het helemaal niet erg dat een jongere uit huis gaat, als dat uiteindelijk maar iets oplevert. Als het even oplevert dat een jongere met zichzelf aan de slag kan, dat ouders met zichzelf aan de slag kan. Maar uiteindelijk wil je ze wel weer bij elkaar hebben. Wat zou het mooiste beeld zijn binnen de jeugdzorg waar we naartoe kunnen? Kun je een hele lastige, moeilijke doelgroep ambulant begeleiden? Dan zeg ik ja. Is dat goedkoper dan in een gesloten instelling plaatsen? 100%. Is het beter voor de jongen? 100%. Is het ook duur? Ja, het is ook duur, want er gaan hele goede mensen naartoe. En die gaan erheen met best wel veel uur. En die zijn duur, die mensen. Maar het is wel beter dan ze achter gesloten deuren zetten. Ja.